de jongheren. Marieke Meelberg, Virginie Klaas, Brigitte van Dam van TVL. Jij bent nog geen mis geweest? Nee. Nog niet, maar dat komt misschien nog? Nee. Ook niet? Te oud. Te oud? Ja. Jammer. En Cynthia Reekmans natuurlijk, mijn collega. Zeg, Cynthia, ik ga bij jou beginnen, want waarom doet TVL eigenlijk de misverkiezingen nu? Ja, die vraag krijgen we regelmatig. Hoe komt het nu dat een regionale zender een misverkiezing organiseert? Wel, onze slogan, leuze, is nog altijd trots op Limburg. En we gaan dus op zoek naar een meisje, een ambassadrice van onze provincie, waar we trots op kunnen zijn. Ja. Dus de organisatie van een misverkiezing past helemaal binnen die titel eigenlijk van trots op Limburg. Want als je ziet wat Marieke nu allemaal heeft mogen presteren, ook wat Virginie ooit heeft gedaan, we mogen daar trots op zijn, want op die manier zijn ze nationaal en internationaal toch een beetje een ambassadrice van onze provincie. Ja. Virginie, dan kom ik bij jou en bij Brigitte ook een beetje. Want hoe gaat hoe gaat het samen in zijn werk? Zo'n preselectie bijvoorbeeld, hoe gaat alles van de start? Wel, onze preselectie is op 15 mei, dat is een zondag. Dus dan verwachten we iedereen, alle jonge dames uit Limburg, bij ons voor de preselectie. Hoe gaat dat in zijn werk? Heel veel meisjes die hebben altijd schrik en vooroordelen om mee te doen, maar eigenlijk is het gewoon een leuke babbel. Oké, het is echt heel relaxed allemaal. Het is Ze moeten zich niet zenuwachtig maken. Nee, absoluut niet. En ze zullen goed begeleid worden, zowel door TV Limburg als door mij. Dus ik neem ook zo'n beetje die rol van moederkloek op mij, om de meisjes te steunen, te motiveren, een dag en nacht met raad en daad bij te staan.